Goeiemiddag. De aardbeving van juiste week op tal van plakken in Friesland te vernemen. Verschillende mensen vielen de groen squadron troch het natuurgeweld. Het epicentrum van de aardbeving lag bij het Duitse Goch, krekt door de grens bij Nijmegen. De beving hier een sterkte van 4,4 op de schaal van Richter en is daarmee de op 2 na sterkste eer in Nederland metten. Op verschillende plakken in het zuiden van de provincie hebben mensen de beving vield, onder andere in Balk. Op een gegeven moment jaarde ik de vloer bij de doorkreken. En ik dacht van nou, ze is even verbeteren bij de liedste te zien, want het weer nog een jonge hoeren. Maar toen op een gegeven moment begon de bank een beetje te trillen en toen begon ik wat in de wet te gaan. Ik denk nou, het luidt hem op mij, langer daar het werk geweest. En toen om 10 uur weer op het nijs van de aardbeving. Ik denk hey. De beving had voor zover bekend net voor skeerswargen in de provincie. Goed 200 mensen hebben juist meedoen in de stille tocht voor Hanni Haanstra. De 48-jarige dragster verstoor Mandy nadat er dit weekend slim verwoenen rekken bij een vechtpartij. Een lang lint van vooral buurtbewoners loopt door de stritten van Drachten. De tocht is opzet door familie en vrienden van het slachtoffer. Daarmee willen ze protesteren tegen het zinloze geweld van al rond sneeuwen. Ik burgemeester Meel doorheen mij. Wat er gebeurd is verschrikkelijk. Dat moet eigenlijk helemaal niet kunnen, maar het gebeurt. Het gebeurt in je eigen stad, Drachten. En dan zijn er mensen hier die een initiatief nemen voor zo'n stille tocht om hun emoties te tonen en ook met elkaar te delen. En ik vind dat ik daarbij moet zijn. Ik ben ook boos, ik ben ook verdrietig. Een stuk van de kade onder de Zuiderveert in Sint-Anne is botond verzakjen. In 2 weken tijd is de betonconstructie 2,5 centimeter naar onderen gaan. Omwenners lutsen bij de gemeente het beeld onder de bel nadat ze zeggen dat het net goed ging. Die had nog geen oorzaak vinden kennen, maar had wel maatregels naam. De kade is aanzetten met stekken en deze 12 ijzeren balken moeten ervoor zorgen dat de kade net verder zakt. De komende weekend wordt met doekers besjoen wat er krekt onder de haan is. Het alcoholpromillage in het verkeer gaat net naar onderen. Dat had minister Opstelten van Veiligheid besletten. Een grote teleurstelling voor de beroerde Reitsma uit Ljouwert. Die strijden voor een verleging van de maximaal tastine promillage van 0,4 naar 0,2. Ze vieren actie omdat haar broer Eelke in maart om het lippen kwam. Doet hij onrieden water door een dronken bestuurder. Boeren in de Skalsemerpolder bij Frenscher hebben haar nocht van het hege wetterpeil op haar laan. Gewaaksen kunnen net meer van het loon hellen worden omdat de zwieren machines votzakje. En de boeren binnen benauwd voor bruinrot. Het probleem is dat het gemaal op het heegste punt van de polder staat en daarom heeft geen effect had op het loon dat leger leidt. De boeren daar willen daarom een eigen gemaal. Dan moet ik bellen van het staat hier bijna op het land, dan komen er een keer 2 noodpompen en die moeten het dan wat wegpompen. Dat is de oplossing blijkbaar. Maar dat is net jouw oplossing. Dat is niet mijn oplossing, nee. Ietmaal oerwaagt een rechtszaak om te spannen om een extra gemaal te krijgen. Wetenschap Friesland kon net op het verhaal reageren. Een 24-jarige ondernemer van het Heerenveen had meer dan 45 bedrijven oplichten. De man bestelde bij de bedrijven kwot zonder het te betalen. Ook ijshockeyclub Friesland Flyers had geld van hem te goede. Dat meldt het televisieprogramma Tros Opgelicht. In het programma zitten de Dupierre ondernemers. Ze hebben verschillende producten onder de man verkocht, maar hij nog hield geen cent zoen. Zo nam hij van een computerbedrijf laptops aan, zonder direct maar 1 euro voor te betalen. Dit bedrijf was oren bedrijven en zo kwam de zwendel onder het licht. Ze zijn mee in gesprek geraakt en blijkt dat er overal sprake is van onbetaalde facturen of in ieder geval benadeelde bedrijven. Het is gewoon doelbewust oplichting. De man zelfs is hem van geen kweer bewust, ze zei het zin opgelicht. Ik word beteerd dat ik een oplichter zou zijn. Maar dat ben ik absoluut niet. Tros Opgelicht wordt Joen uitstuurd op Nederland 1. Het was dan nog. Joen en vannacht bleef het droog en is het 15 graden met een zwakke wind uit het westen. Morgen draait de wind naar het zuiden en wordt het een warme dag met bewolking en zinnen. Het is dan 24 graden. In de nacht volg je rein- en tongerbuien. En dit wie het nijs in Joert. Aanstom 6 uur ben we er weer met meer en hoornijs graag ontdaan.